In Tilburg heeft 1 op de 7 kinderen last van overgewicht. In de wijk Stokhasselt is de verhouding maar liefst 1 op de 3. Dit is ook de reden dat op dinsdag 5 november de campagne Jongeren op Gezond Gewicht is gestart. Vele partijen, waaronder scholen, de GGD, de gemeente en natuurlijk de ouders, gaan de komende 3 jaar zorgen voor een gezond gewicht bij de jeugd. Ambassadeur Paul Rozenmuller en wethouder Mario Frenk gaven het startsein. Jog is gestart in Stokhasselt. Waarom Stokhasselt? Uit cijfers van de GGD blijkt dat 30% van de kinderen in Stokhasselt last van overgewicht heeft. En 10% daarvan is ernstig overgewicht. Ofwel, dat noemen we obesitas. Tegelijkertijd zijn wij door de organisatie van JOG, Paul Rozenmuller, benaderd. Of we als Tilburg zouden willen aansluiten bij jongeren op gezond gewicht. En met die cijfers uit de wijk Stokhasselt leek het mij echt heel noodzakelijk om meer te doen dan wat we al deden in het gezondheidsbeleid en echt actief werk te gaan maken van kinderen met overgewicht. Bij Tilburg als Jogstad hoort natuurlijk een cadeautje. Voor de wethouder en voor de stad. Ik ben klein. Dit cadeautje dat geef ik overal in elke jogstad. Dat zijn er al meer dan 35. 1, 2, en wat staat hier? Super, dankjewel Paul. En met hulp van jullie allemaal. Wij worden Tilburg-Jogstad. Paul, we zijn als college, burgemeester en wethouders van deze stad, maar vooral ook al deze mensen die hier aanwezig zijn en die een bijdrage gaan leveren aan het JOG. Hartstikke blij met jouw inspanningen. Wat denk jij wat de reden zijn waarom het in Stokhasselt leeft? Daar is wel onderzoek naar gedaan en het blijkt dat een lagere sociaal-economische status er ook vaak toe leidt dat er ongezond gegeten wordt en dat er minder aandacht is voor iets als bewegen en gezondheid. En dat zie je dus ook terug in de cijfers van het gewicht van de kinderen. Dus we doen al een heleboel in de impulswijken, waar het gaat over werk, aandacht voor beter onderwijs voor de kinderen. Maar het is dus echt noodzakelijk om ook in te zetten op gezondheid.